Kees is een chauffeur van vol gas. Ja, goeiedag. Nou, ik zie jij nog in dat ik daar ben, hè? Ongelooflijk. Ja, daarom. Ik krijg ook in de bocht wat. Dus, als je dit is Sjoerd, die er maar begint. Die heb ik maar even optrommelen nog even. Okay. Ja, het is een... ja, ik wen hier nog net. Ja, toen begint heel de laadpapier op. God, dan komt die vrouw ook gewoon. Emotioneel. Ja, ik ben heel speaker man, maar ik ben aan de overkant heel emotioneel. Ja. Nou, dat is wel mooi. Nou, kom op joh. Ja. Praat een meisje of het is heel makkelijk. Goed. Ja. Ik ben nog 44 jaar getrouwd, dus dat wordt nog meer. En dan weet je wel krijg hoe het is er dan hebben. Leuk dat je er binnen. Ja. Hier. Maar hoe is dat nou aan? Dit is maar 1 keer in een maand. Oh. Ja, nee, ik ben er altijd met voetbal. Dus, Snuren is zijn werkdag. Kleer toch? Ja. Kan ik weer wat anders? nou, wat een drukte man, al je op elkaar. Nou, Juri had al even een indeling maken, hek wat je hebt. Oh. De ridder. Het is zelf weer de poorter. Oh, nou, wie zit er mij op elkaar? En Gert. Gert? Wietse en Jacob. Nou, ja, maar het draaien. Of je ouder vooruit. Kijk nou, wat er bij al die volk. En Stapelie, hè? Ja. Ik ben hier komen te wennen en op een gegeven moment, Sjoerd, die doen het dan. Maar hier een trekker. En toen zei ze, ja, we moeten eigenlijk een chauffeur hebben. En ik ben een boerenzoon. En dan zei die kan wel trekker rijden. Dus zo ben ik erin rollen. En ja, ik ben voetballer, ik speelde in de eerste. Dat is, ik word 40 jaar oud, ik begin 80 jaar. Maar en Joert is dus Ja, Joert houdt er mee op. Nou, de gemeente helpt nog op. Hè. We krijgen van die blauwe container, die hebben ze overal haast al. En het komt mij mooi uit, zo je weer wat ouder. Dan is het gebeurd. Nou, maar ja, men is al die sterke man, dus wat dat betreft dan hoef ik er net in te zitten. Maar het is even gelijk hoe vol het is. Hè. Wat ze wat stapelen gaan, want dan flikkert er alles ernaast en verhaal. Maar dat hebben we nog, je wordt niet lijst zoals je het wil. Wat is Kees voor chauffeur? Kees is een chauffeur van vol gas. Ja, dus we zijn echt wel even aan het werk. Jazeker, hij houdt de gangen wel in. En nou komt er een einde aan dit fenomeen. Ja. Ja, dat is natuurlijk wel even jammer. Ja. Want dit is altijd wel even leuk, noemt het wel. Ja? Ja, nou, vooral als je zo'n waren bij hebt. Dan wel, in de Rijn is het wat minder. Want dan is het papier al je wiert natuurlijk. En dan wordt het stapelen. Maar dit is ik niks natuurlijk. Alles los. Ja. Alles los, dat Kees heeft er ook een hekel aan. Soms riet er ik wel voorbij. Hè? Ja? Omdat Jim erbij bent, dan stopt er een waarschijnlijk. Maar hoe ziet het er al in? Je bent altijd wel kritisch hoe mensen het aanleveren, hè? Ja. Een aanslag. Nee. Nee, maar we zitten altijd van even een beetje fatsoenlijk verpakken. Hoor. Dan kan je stapelen. Maar die losse troep, daar kan je niks mooi. En dan kan je niks op die wijn houden. We kunnen weer verder. Eerst een bakje, man. Ja. De kamer wel leeg. Ja, dat kan. Maar jij bent een knappe doordraai en al je losse troep. Hier en daar flikken er weer wat ouw. Doen we de hut door de bocht. Nou, maar dat er niet vaker bent, gaat er iedere keer. Nou, Kees. Als u. Nou, wij mogen beginnen. Mooiste delen, hè? Hoe is het net helemaal in op? Ja, dus we krijgen was zo handig. Oh, stiet ik nog wel op, hé. Ja, zeker.
En er een fotootje van mij gebeuren. Ja, nee, dit... Ik heb hier verder geen voetbal bij. Kees, wat is het voor man? Ja, Kees, papier is één ding, maar daarnaast lookte ik altijd strepen op het veld. De kleiboxen fight er altijd aan en daar toch shutter ik alles. Maar dan moet ik altijd nog even kwijt dingen die net goed geregeld zijn en dat krijgen we van het bestuur wat we hebben. Ja? Nee, dus sowieso alle vrijwilligers ben gewoon hartstikke belangrijk. En ja, Kees is daar een heel groot voorbeeld van. Hier een bakje, hè? Ja, Blinder, ho. Wat nou gebeuren?